bel Frans even. Hallo Micha, zeg eens zitten met zetten, hè? Ja, zetten is on, ja. Zeg maar zit je aangekomen, maar is niks, hè, ja. Kenny, je zit gekomen anders. Ja, dan gaan we mee. Frans is onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. Dan pakken ze een stek, daar is de tension leeg. Frans is onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. Dan pakken ze een stek, daar is de tension leeg. Frans is onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. En pakken ze een stek, daar is de tension leeg. Frans is onderweg met de wapenstek. Frans is onderweg met de wapenstek. Frans is onderweg, Frans is onderweg, Frans is onderweg. Dat is Frans! Wapenstek! Daar is de tension leeg. Frans, sta links voor de witte. Daar ga ik wel lekker vuilen. Wapenstek! En pakken ze een stek, daar is de tension leeg. Frans is onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. En pakken ze een stek, daar is de tension leeg. Dat is Frans! Frans, joh, met de Heinke, jong. Tot de volgende. Yo, hoi hoi, dag.